DVS wint met 2-0 van ACV. Lekkere overwinning. 3 punten in de tas. Dat is fijn, Peter, denk ik. Hè? Ja, zeker na vorige week natuurlijk. Thuisoverwinning, lekker man. Ja, vorige week liep het bij vlagen goed. Vandaag ook met name veel de bal gehad. We mochten het spel maken. Het was lastig om tot kansen te komen, denk ik. Hoe heb jij naar de wedstrijd gekeken? Ja, ik vond wel een kopiewedstrijd VVG. Met die verstand dat wij afstand konden nemen, zeg maar. Wij daar op achterstand kwamen. En wij uiteindelijk 1-0 hier maken. Eerst zelf goed, gecontroleerd. Wat schietkansjes, wat kansjes. Maar aan de bal erg goed. Opmerking is ook wel dat we een aantal wedstrijden de tweede helft veel moeilijker hebben. VVG vorige week. Die doen niet echt wat anders. Zij deden ook niet echt wat anders. Dovo de tweede helft was een stuk minder dan de eerste helft. Onze speelwijze kost natuurlijk best veel kracht. Hè. Veel positiewisselingen, veel aan de bal. En ook als we de bal niet hebben, willen we wat hoger druk zetten. Dat kost allemaal heel veel energie. Dat is wel opvallend. Dus ook vandaag weer gezien. Snel, maar wel snel die bal terug veroveren. Ook dat kost natuurlijk een hoop energie. Ja. Alleen lastig om dan wat te creëren. Wellicht ook ACV zakt ver terug. Daar hebben we een beetje moeite mee, denk ik. Dat is natuurlijk al vorige week VVG de eerste helft. Die willen misschien best wel iets hoger druk zetten. Ik denk ACV ook wel. dan zijn we toch te goed aan de bal, zeg maar, om dat ze er echt druk op krijgen. En dan moet je het allemaal maar gaan uitzoeken op die helft van de tegenstander. Dat is niet makkelijk. Vorig jaar gingen we op een gegeven moment, als de tegenstander in de tweede helft ook wat moeier werd, zeg maar, werden de ruimtes wat groter, konden we vaak profiteren. Tegen VVG zeker niet. We hadden eigenlijk vorige week verwacht na de wissels. Het veld werd groot, een beetje vergelijkbaar met vandaag. Met onze 3 verse wissels dat we konden toeslaan. Toen kregen we een grote kans met Adriaan. Dadelijk gaat die vrije bal erin en verlies je die wedstrijd. Maar ja, die goal hadden we vandaag ook tegen kunnen krijgen met 1-0. Die gebeurt dan niet. Hè. Ze hebben toch wel een paar goede schietkansen rond de 16 meter gehad. Vandaag staat het mee. Ja, vorige week was zuur. Hoe was de sfeer een beetje afgelopen week? Heb je snel eroverheen kunnen stappen? Hoe kijk je terug op afgelopen week? Ik ben super positivo. Je kunt natuurlijk heel veel nadruk leggen op dat we verloren hebben met 3-1. Maar als je hem af gaat pellen, blijf ik zeggen dat we een goede eerste helft gespeeld hebben. Dat we de mogelijkheden hebben gehad om de 2-1 te maken in de tweede helft. Niet super veel kansen. En dan word je eigenlijk geslacht door een vrije bal, hoog erin. En een specifieke kwaliteit van VVG. En niet omdat ze nou heel veel beter hebben gevoetbald. En daarna dan, na zo'n 2-1, dan gaat er natuurlijk de sfeer mee. En dat is lastig. Daar vonden we wel wat van. Want toen lieten we het echt wel een beetje lopen. Had het ook wel wat erger kunnen worden. Het was de wedstrijd eigenlijk al gespeeld. We hebben hem vrij snel afgepeld. En dan ook gewoon een streep erover. Wat is nou werkelijk waar gebeurd? Dus we waren hem ook wel weer snel vergeten. Maar neem niet weg hè, dat je een uitwedstrijd met 3-1 verliest. Daarvoor dinsdag natuurlijk Dovo, prima wedstrijd. Daarvoor 2 keer gelijk gespeeld. Kijk, je verloren bij Sparta Nijkerk. We zitten er nog niet echt in. Maar ik moet eerlijk zeggen, complimenten voor de groep de eerste helft. Dat we toch in staat zijn om dat niveau te halen aan de bal. Maar nogmaals, het resulteerde niet in heel veel kansen. Maar ga er maar aan staan. Leuk ook voor Omar, die scoort. Er zijn wel een aantal jongens die hebben een goede bank nu. Dus ook voor dinsdag betekent dat wellicht een aantal verse krachten. Hoe kijk je naar die wedstrijd? Denk ik ook. Ik bedoel, je loopt al een beetje vooruit. Ik heb er ook wel over nagedacht. Er zijn ook een aantal jongens bij. Nicky, die eigenlijk terugkomt van een blessure. Ik heb natuurlijk Tarik, vorig jaar onze aanvoerder. Nog steeds onze aanvoerder. Alles gespeeld. Die moeten nu eigenlijk terugkomen. Lang geblesseerd geweest, deel van de Gaston is erbij gekomen natuurlijk. Eigenlijk moeten we competitiewedstrijden gaan gebruiken om dat soort jongens weer op niveau te brengen. Waar je normaal gesproken oefenwedstrijden gebruikt, daar is gewoon geen ruimte voor. Dat speelt ook allemaal mee. Misschien dat de tegenstanders daar ook wel last van hebben, maar dat speelt bij ons ook wel mee. Dus dinsdag mooie gelegenheid om jongens weer speelminuten te geven.
Ja, en bekervoetbal is natuurlijk, vorig jaar hebben we daar een mooie reeks neergezet. Het zou leuk zijn als we daar weer iets van kunnen proeven natuurlijk. Ja, toen met name aan de voorkant in de beginfase veel thuiswedstrijden. Dat is wel in ons voordeel, denk ik. Daar spelen we weer op gras, lissen. Dus dat zal ook weer een nieuwe situatie zijn. Maar wat jongens de kans geven dinsdag om te spelen. Om speelminuten te maken. En wat ik al vaker heb gezegd, ik vind dat we echt een geweldige selectie hebben. Als we wisselen worden we daar niet echt heel slecht van, zeg maar. Dus jongens, zullen een aantal jongens gaan spelen dinsdag, zeker. Ja. Nou, we kijken ernaar uit. Hopen op een mooie reeks, een mooi bekeravontuur. En dan volgende week Harkema. Gaan we weer lekker verder. En volgende week Harkema. Super. Nou, fijn weekend. Dankjewel.